Bericht dat er opnieuw sprake is van diefstal van stroom door bedrijven. Dat is door Aqualectra bekendgemaakt. Tenminste, het multidisciplinaire team heeft controles uitgevoerd afgelopen vrijdagavond bij verschillende bedrijven. En daar is geconstateerd dat er nog steeds stroom wordt gestolen van Aqualectra. In het verleden waren er ook veel acties om te kijken of bedrijven geen water illegaal aftapten. Nu gaat het 2 keer om stroom. En het gaat bij een standplaats in Soeax, waarbij het multidisciplinaire team de hele zaak heeft gesloten vanwege diefstal van stroom. En ook aan de Rooseveltweg is een printbedrijf stilgelegd dat elektriciteit illegaal aftapte. En zoals bekend, diefstal van stroom is schadelijk voor de hele gemeenschap en kan bijvoorbeeld ook leiden tot hogere stroomtarieven. Aqualectra heeft laten weten dat er voor mensen die stroom stelen geen mogelijkheid is om in termijnen de schuld af te betalen. Als je eenmaal als bedrijf overgaat tot iets dergelijks, dan moet de schuld volledig zijn betaald voordat er weer kan worden aangeboden.